Lang geleden leefde er een meisje genaamd Roodkapje. Roodkapje vertrok met een mand vol fruit naar haar zieke grootmoeder. Roodkapje zwaaide en wandelde het bos in. Roodkapje plukte een paar mooie rode bloemen voor grootmoeder. Ze plukte er een aantal. Opeens hoorde ze een stem. Het was de boze wolf. Hij zei... Roodkapje, veel dieper in het bos zijn er veel mooiere bloemen. Waarop Roodkapje antwoordde... Ik mag van moeder niet van het pad afwijken. Er is niks aan de hand. Het bos is veilig. Zei de wolf. En Roodkapje zei aarzelend... Wat maakt het uit? Oma houdt heel veel van bloemen. Roodkapje liep verder het bos in. De wolf spoedde zich naar het huis van grootmoeder en klopte op de deur. En zei met een zacht stemmetje... Dag grootmoeder, Roodkapje hier! Grootmoeder schrok heel erg toen ze zag wie er binnenkwam. De wolf at haar in één hap op. Daarna deed de wolf haar kleden aan en ging hij in het bed van grootmoeder liggen. Hij wachtte op Roodkapje. Roodkapje had de mand vol bloemen geplukt en liep naar het huis van grootmoeder. Roodkapje vroeg of ze mocht binnenkomen. Grootmoeder, mag ik binnenkomen? Kom maar binnen, liefje. Zei de wolf met een zachte stem. Oh, grootmoeder, wat heeft die grote oren? Vroeg Roodkapje niets vermoedend. Daarmee kan ik je beter horen. Fluisterde de wolf. Oh, grootmoeder, wat heeft die grote ogen? Viel Roodkapje op. Daarmee kan ik je beter zien. Antwoordde de wolf. Oh, grootmoeder, wat heeft die grote mond? Vroeg Roodkapje. Daarmee kan ik je beter opeten! Riep de wolf en at haar in één hap op. Met een volle buik kriep hij het bed in en ging slapen. De jager galoppeerde door het bos. Toen hij aan het huisje van grootmoeder kwam, hoorde hij een hard gesnurk. De jager ging snel naar binnen. Hij begreep al snel wat er gebeurd was. Hij pakte een zakmes en sneed de buik van de wolf open. Roodkapje kwam tevoorschijn. Waar is grootmoeder? Die is verteerd. Roodkapje leefde nog lang en gelukkig samen met de jager. En oma, die is dood. Bonkers. Bonkers.